Nederlandse gesprekken in de supermarkt. Brood en melk kiezen. Dutch conversations at the supermarket. Choosing bread and milk. Hallo, lieve leerling. Hello, dear learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je kopen in het Nederlands. In this story, you'll learn how to buy in Dutch. Je oefent ook vragen stellen in het Nederlands. You will also learn how to ask questions in Dutch. De titel van het verhaal is... The title of the story is... Lois en Hidde kopen brood en melk. Lois en Hidde buy bread and milk. Laten we beginnen. Let's begin. Het is maandagmorgen. It is Monday morning. Lois draagt een blauwe jas. Lois is wearing a blue coat. Hidde heeft rood haar. Hidde has red hair. Zij zoeken brood en melk. They are looking for bread and milk. Lois kijkt naar de schappen. Lois looks at the shelves. Hidde daalt de rode kar. Hidde pushes the red cart. De kar piept hard. The cart squeaks loudly. Lois lacht om het geluid. Lois laughs at the sound. Hidde zegt, we beginnen hier. Hidde says, we start here. Lois wijst naar wit brood. Lois points to white bread. Hidde ziet bruin brood. Hidde sees brown bread. Lois kiest 2 broden. Lois chooses 2 loaves. Hidde neemt ook 1 brood. Hidde takes 1 loaf too. De winkel ruikt naar brood. The shop smells like bread. Lois zegt, dat ruikt lekker. Lois says, that smells nice. Hidde knikt en glimlacht. Hidde nods and smiles. Zij lopen naar de melk. They walk to the milk. De melk staat in de koeling. The milk is in the cooler. Lois leest het blauwe etiket. Lois reads the blue label. Hidde zoekt halfvolle melk. Hidde looks for semi-skimmed milk. Lois vindt 2 pakken. Lois finds 2 cartons. Hidde pakt 1 pak. Hidde grabs 1 carton. Een kind botst tegen de kar. A child bumps the cart. De kar wiebelt even. The cart wobbles for a moment. Lois zegt, oeps, heel grappig. Lois says, oeps, very funny. Hidde lacht heel zacht. Hidde laughs very softly. Zij controleren hun lijst. They check their list. Lois heeft brood nodig. Lois needs bread. Hidde heeft melk nodig. Hidde needs milk. De lijst is kort. The list is short. Lois zegt, nog 2 dingen. Lois says, 2 more things. Hidde vraagt, welke 2 dingen? Hidde asks, which 2 things? Lois antwoordt, brood en melk. Lois answers, bread and milk. Hidde zegt, dat weet ik. Hidde says, I know that. Zij lopen verder. They walk on. Lois ziet volkoren brood. Lois sees wholemeal bread. Hidde ziet wit brood. Hidde sees white bread. Lois kiest de zachte snee. Lois chooses the soft slice. Hidde kiest de dikke snee. Hidde chooses the thick slice. Lois telt 3 broden. Lois counts 3 loaves. Hidde zegt 3 is veel. Hidde says 3 is a lot. Lois grijnst naar Hidde. Lois grins at Hidde. De man vult de schappen. The man fills the shelves. Zij wachten even. They wait a moment. Lois kijkt naar prijskaartjes. Lois looks at price tags. Hidde zegt, deze is goedkoop. Hidde says, this one is cheap. Lois zegt, neem die dan. Lois says, then take that one. Hidde pakt het goedkope brood. Hidde takes the cheap bread. Zij gaan terug. They go back. Lois zoekt nog melk. Lois looks for more milk. Hidde ziet volle flessen. Hidde sees full bottles. Lois kiest 1 liter. Lois chooses 1 liter. Hidde kiest 2 liter. Hidde chooses 2 liters. Lois zegt, 1 genoeg. Lois says, 1 is enough. Hidde knikt snel. Hidde nods quickly. De fles glanst koud. The bottle shines cold. Lois voelt het plastic. Lois feels the plastic. Hidde zegt,
Niet laten vallen. Hidde says, don't drop it. Lois lacht weer. Lois laughs again. De kassa is dichtbij. The checkout is close. Zij lopen naar voren. They walk forward. Lois zet brood neer. Lois puts down bread. Hidde zet melk neer. Hidde puts down milk. De kassier glimlacht. The cashier smiles. Lois zegt, hallo, goedemorgen. Lois says, hello, good morning. Hidde zegt, wij betalen graag. Hidde says, we would like to pay. De kassier scant het brood. The cashier scans the bread. De kassier scant de melk. The cashier scans the milk. Lois kijkt naar het scherm. Lois looks at the screen. Hidde zegt 5 euro. Hidde says 5 euro's. Lois zegt, dat klopt. Lois says, that is right. Hidde pakt zijn portemonnee. Hidde takes his wallet. Hij heeft 6 munten. He has 6 coins. Lois telt mee. Lois counts along. Hidde betaalt de rekening. Hidde pays the bill. De kassa maakt piepjes. The checkout makes beeps. Lois zegt, nog 1 munt. Lois says, 1 coin left. Hidde lacht opgelucht. Hidde laughs with relief. Zij krijgen een bon. They get a receipt. Lois stopt de bon weg. Lois puts away the receipt. Hidde draagt de tas. Hidde carries the bag. De tas is zwaar. The bag is heavy. Lois zegt, ik help. Lois says, I will help. Hidde zegt, samen gaat het. Hidde says, together it works. Zij lopen naar buiten. They walk outside. De lucht is grijs. The sky is grey. Lois houdt de deur open. Lois holds the door open. Hidde zegt, dankjewel. Hidde says, thank you. Zij lopen naar huis. They walk home. De tas bungelt in Hidde's hand. The bag swings in Hidde's hand. Lois zegt, niet te zwaar? Lois says, not too heavy. Hidde antwoordt, een beetje wel. Hidde answers, a little yes. Lois lacht zacht in de straat. Lois laughs softly in the street. Hidde zegt, de straat is lang. Hidde says, the street is long. Thuis ligt de keukentafel klaar. At home, the kitchen table is ready. Lois zet het brood neer. Lois puts the bread down. Hidde zet de melk neer. Hidde puts the milk down. Lois snijdt het eerste brood. Lois cuts the first loaf. Hidde opent de melk. Hidde opens the milk. Er klinkt een zachte plop. There is a soft pop. Lois zegt, dat is mooi. Lois says, that is nice. Hidde zet 2 glazen klaar. Hidde sets out 2 glasses. Zij maken ontbijt. They make breakfast. Lois legt kaas op brood. Lois puts cheese on bread. Hidde giet melk in glazen. Hidde pours milk into glasses. Lois zegt, eten is klaar. Lois says, the food is ready. Hidde zegt, tijd voor eten. Hidde says, time to eat. Zij zitten aan tafel. They sit at the table. Het brood is warm. The bread is warm. De melk is koud. The milk is cold. Lois neemt een grote hap. Lois takes a big bite. Hidde drinkt 3 slokken. Hidde takes 3 sips. Lois zegt, lekker brood. Lois says, tasty bread. Hidde zegt, goede melk. Hidde says, good milk. De keuken is rustig. The kitchen is quiet. Lois vouwt de tas op. Lois folds the bag. Hidde legt de bon weg. Hidde puts the receipt away. Zij voelen zich blij. They feel happy. Lois zegt, wij zijn klaar. Lois says, we are done. Hidde antwoordt, ja, helemaal klaar. Hidde answers, yes, all done. De ochtend wordt middag. Morning becomes afternoon. Lois kijkt uit het raam. Lois looks out the window. Hidde ziet regenwolken. Hidde sees rain clouds. Lois zegt, gelukkig thuis. Lois says, home at last. Hidde zegt, met brood en melk. Hidde says,
with bread and milk. Zij drinken nog wat melk. They drink a little more milk. Lois glimlacht naar Hidde. Lois smiles at Hidde. Hidde glimlacht terug. Hidde smiles back. De dag voelt simpel. The day feels simple. Lois zegt, brood kopen lukt. Lois says, buying bread works. Hidde zegt, melk kopen ook. Hidde says, buying milk too. Zij lachen om de kar. They laugh at the cart. De kar was best grappig. The cart was quite funny. Lois denkt aan morgen. Lois thinks about tomorrow. Hidde denkt aan koffie. Hidde thinks about coffee. Maar vandaag is genoeg. But today is enough. Lois zet 2 borden. Lois sets 2 plates. Hidde snijdt nog brood. Hidde cuts more bread. Zij eten rustig verder. They keep eating calmly. Lois zegt, tot straks. Lois says, see you soon. Hidde zegt, tot straks, Lois. Hidde says, see you soon, Lois. De supermarkt blijft nu stil. The supermarket is quiet now. Morgen komen zij weer. Tomorrow they will come again. Misschien voor appels en kaas. Maybe for apples and cheese. Maar nu is het klaar. But now it is finished. Woorden om te onthouden. Words to remember. Brood. Bread. Melk. Milk. Supermarkt. Supermarket. Kar. Cart. Schap. Shelf. Prijs. Price. Tas. Bag. Kasse. Checkout. Bon. Receipt. Lijst. List. Pak. Karton. Fles. De bottle. Koeling. Cooler. Winkel. Shop. Wachten. Wait. Betalen. Pay. Snijden. Cut. Ontbijt. Breakfast. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.